Elwin. We gaan zo lopen, hè? Gaan we zo lopen? Gaan we zo lopen dan? Rijka, gaan we zo lopen? Gaan we zo lopen? Ja, we gaan zo lopen. Ik doe nee. Ja, toch? Elwin, gaan we zo lopen? Ja, gaan we zo lopen? Ja, de boel staat al klaar, hè? Ik ben druk bezig geweest. Mijn keuken is ook weer lekker sprankelend schoon. Ja, daar is de troep, want dat zijn allemaal hobbyspullen. En ja, ik heb er anders ook geen ruimte voor. Ja, dan moet ik het op zolder ergens neerzetten. Ja, dan zie je mij al gaan als ik weer eens een keertje in krijg. Ik moet nog steeds die urn van Ewin op pimpen. Ja, lieve vrienden, een hele goede middag. Ja, al heel lang. Ik ben laat, ik weet het. Het is 3:10. We hebben de regen even afgewacht. Dat ik ga nou met de meisjes even weer lopen. En ze zijn er al uit geweest hoor, maar ze moeten wel weer. Ja, en ik ga mijn haar eventjes doen. Daarom ben ik niet opgemaakt. Ik wil het weer even bijkleuren. En dan, komt dat ook wel weer goed. Er gebeurt van alles op mijn scherm, behalve het goede. Zo, ook weer weggeklikt. Ja, maar in ieder geval, ik wens jullie wel natuurlijk weer welkom bij een gloednieuwe vlog van die twee. En ik er dus Corina en de beestenbol. Ja, wat ik vandaag ga doen, nou ja, het is de salade, dat is sowieso eerst naar boven straks. Ik geef met hun uit. Dan ging ik naar boven toe, mijn haren doen, bijkleuren. Dan kom ik weer beneden. Dan heb ik een handdoek om me heen, uiteraard. Dan ga ik met de vaat bezig. En als dat weer is ingetrokken, ga ik weer naar boven toe om het uit te spoelen en te wassen. En dan zien we wel weer. Ja. Dus dat gaan wij vandaag doen. Ik hoef verder niet weg, niks. Ik had eigenlijk naar de huiskamer gewild, maar het stormt steeds. En wat moet ik er dan uit met die storm? Ik heb toch genoeg met mijn meisjes, weet je. Ik hoef geen boodschappen, niks te doen. En ik laat maar geen futter voor. Nee. Dus ja, dat dus. Ik kan er ook niks aan doen. Maar zo is het nou helemaal. Iedereen heeft wel eens een keer zin of geen zin. Nou ja, en ik had er geen zin in. Ik ben al een tijdje trouwens ook niet geweest. Maar dat heeft ook zo zijn redenen. Karin, als Karin er is, ja, die heeft er ook niet zin in, want het is eigenlijk politiek geklet. Nou, daar moet je maar verstand van hebben. En als je er al verstand van hebt, heb je er ook niet altijd er zin in, want er zijn wel meerdere die wel eens een keer gewoon wegblijven en ook gewoon wat anders hebben. Ja, ook ik heb dat. Hallo, Elwin. We gaan zo lopen, hè? Gaan we zo lopen? Gaan we zo lopen dan? Rijka, gaan we zo lopen? Gaan we zo lopen? Ja, we gaan zo lopen. Ik doe nee. Ja toch, Elwin, gaan we zo lopen? Ja, gaan we zo lopen? Ja, de boel staat al klaar, hè? Ja. Ja. Maar oké, ja, ze willen eruit, dus ze gaan eruit. En ik zou zeggen, gewoon genieten van alles wat jullie doen. En ook lekker met ons meegenieten. Doei, doei. Ja, lieve vrienden, ik ben druk bezig geweest. Mijn keuken is ook weer lekker sprankelend schoon. Ja, daar is de troep, want dat zijn allemaal hobbyspullen. En ja, ik heb er anders ook geen ruimte voor. Ja, dan moet ik het op zolder ergens neerzetten. Ja, dan zie je mij al gaan als ik weer eens een keertje in krijg. Ik moet nog steeds die urn van Ewin op pimpen. Dat blijft er ook maar bij. Ja, dat moet ik nodig doen. Maar ja, het futter was er even niet, maar ik denk dat ik het toch eerdaags. Ja, ik moet eerst dat van Mary doen. Ja, eerst van Mary moet ik aan de gang. Ben ik gisteren ook nog niet aan toegekomen om die washandjes alles binnenbussen erin te spelden. Dus ja.
En hoe laat leven we nou? Eens even kijken, ik ben 3 minuten voor ongeveer. Het is 5 over 5. Ja, ik moet wel weer naar boven toe om mijn haar uit te spoelen en te wassen en te doen. Dus dat gaan we ook lekker even doen. Dus ik zeg, jullie zien mij straks weer terug. Ja, lieve vrienden, een hele fijne, liefdevolle avond gewenst. Ik zit in de keuken, mijn eten is klaar en wat heb ik mijn bordje klaar. 3 lekkerbekkies met kruiden, wat mais en knoflooksaus. Dus ja, dat is toch lekker. Daar gaan we ook heerlijk van smullen. Ja, dat ik wens jullie dus allemaal een hele fijne, liefdevolle avond. Geniet er met z'n allen van. En voor later op de avond uiteraard wel rusten. Slaap lekker met mooie dromen. En gezond weer uit je bed zien te komen. Ik zou zeggen, graag tot aan de andere kant van de nacht.